Afgelopen zaterdag hield Jeruzalem een open dag. Er is sinds de sluiting 2 jaar geleden aardig wat veranderd. En daarom sloegen de huidige huurders de handen ineen om te laten zien wat Jeruzalem vandaag de dag te bieden heeft. Alle organisaties binnen het gebouw hebben hun deuren open en mensen kunnen een kijkje nemen wat er allemaal te doen is. Veel mensen denken van, goh, dit is een dichte deur en mag ik daar alleen maar naar binnen als er iets aparts te doen is. Maar eigenlijk staat de deur altijd open en iedereen die of iets met muziek of cultuur of dans wil doen, die is altijd welkom. Jeruzalem verbindt. Beneden zijn allerlei workshops van danshuis en Dizzy Dance. Hierboven is een ballonnen, soort van goochelaar aan de slag. En Monique en ik hebben hier in de gang allerlei spelletjes georganiseerd waar de kinderen heel veel plezier kunnen hebben. Bovenin is yoga. Nou, ja, er is van alles voor iedereen, voor jong en oud, wat te doen. Ik ben zelf viooldocent van de Vioolschool Maurice Keulen. We geven les aan alle leeftijden. Dus de jongste leerlingen zitten rond 5 jaar en dat loopt op tot ver in de 70. En het is ook leuk dat het niet al te makkelijk is, want zo gauw je het dan kan spelen is het ook direct heel bijzonder. En het is gewoon een mooiste instrument, dus dan denk je niet meer snel van oh, het is moeilijk, maar vooral dat het heel erg mooi is. Nou, ik zit sinds een jaar, iets langer, hier in dit gebouw. Ik ben integratief kindertherapeut. En ik werk hier met heel veel plezier met kinderen tussen de 4 en de 12. En er zijn ook pubers die hier bij mij komen. Ik help hen om weer wat een gelukkiger gevoel te ervaren. Ik ben hier vanuit Danshuis. We hebben ook onze deuren open en wij hebben een aantal presentatielessen. En ook een aantal meedoelessen en een paar voorstellingen georganiseerd. Dus heel veel dansers die hier naartoe zijn gekomen en die wat moois laten zien. Het is voor iedereen een weloverwogen keuze om in het gebouw aan de Heuvelstraat neer te strijken. Ik heb persoonlijk wel een verbinding met deze locatie. Ik heb hier vroeger op school gezeten toen het scholengemeenschap Jeruzalem was. Ik heb het als een hele warme, fijne plek ervaren. En voor mijn praktijk, ik had het gevoel nog steeds wel als ik hier binnenkwam dat kinderen hier gewoon lekker als zichzelf binnen kunnen komen. De drempel is laag. Als kinderen hier met verfhanden de gang oplopen, weet je, dat maakt allemaal niet zoveel uit. Het ligt in een hele mooie omgeving midden in het centrum van Venray. Ik word daar heel blij van. Dus toen ik wist dat dat kon, heb ik vrij vlug ja gezegd. Voorheen heb ik hier jaren gewerkt bij het kunstencentrum Jeruzalem. Ja, dat is nu niet meer. Maar het is natuurlijk wel nog steeds een heel prachtig gebouw. En het biedt heel veel mogelijkheden, ook voor dans. Maar daarnaast is natuurlijk de parkeergelegenheid heel fijn. Het ligt in het centrum. Wat ik zelf heel prettig vind is dat je samen kunt werken met andere organisaties die in het gebouw zijn. En elkaar op die manier ook kunt treffen en dingen kunt uitwisselen. En doen jullie dat ook als danshuis? Ja, we hebben voorstellingen gehouden samen met muziek. Dat kan natuurlijk nog veel meer. Het is nog maar april en iedereen is eigenlijk pas een jaar of 2 gestart. Maar die mogelijkheden zijn er hier binnen het gebouw. Er zijn nog een aantal plekken vrij. Dus wellicht dat er mensen ook vandaag komen die zeggen van goh, dit is een inspirerende plek om te starten. En zijn er al veel kijkers geweest voor nu? Nou, ik vond het eigenlijk zeker als ik bedenk dat er zoveel evenementen in de buurt zijn op dit moment en zo mooi weer, gaat het hartstikke goed.